Elmer Pieters op die Soistwa. Oh, daar is de bal voor. En het tweede bordje van Minneski is een fout. Terugfouten van Welsriep. Komen zij op 4-3. Time-out bij het parcours van Welsriep. Coach Iep Hingst. Die het verliezen hier. Ik win er weer mooi Welsriep hier op Vreulen. Nou mooi een zweepslag zit. Dan is hij voort. Impact. Moord de man nog een keer aan. 6-4. Pieter Sieberscharinga voor hem in de Costa. Ja, die rekken die bal flink. Git over de tribune richting het gemeentehuis hier in Wommels. Hij pakt daar mooi het vierde bordje van Siebertour. Welsriep stiert naar voren, maar het wordt nou spannend. 4-4. Ja, nou zal de druk op rennen bij Pieter Sieberscharinga. Voor hem bij Hendrik Koolstra. Dat mag er net wezen. Gaat die bal er weer doorheen. Ja, die bal gaat weer open. En daar mooi neemt Minneski brutaal weer de in het eerste. Misschien het waar. Waar brengt Pieter Sieberscharinga die bal nou in? Voor? Nee, er zit bal uit. De karmaster Hiemstra. En die staat er goed op te letten, want dat weer niet strekt. Elke keer het geval. Alles wat in het liek werd in dit eerste twakkelijk. Op een ei, Pieter Sieberscharinga. Nou, weer plat voor hem begint de Koolstra. Die rennen hem bij bestje. Kan er nog keer worden van de boppen? Ja, hij wordt keer van de boppen. Een hele dikke keert. Elmer Pieters, een mooie zitbal. Voorin op Rowan en Joostema. Hij brengt hem mooi Welsriep op 4-2. Op een ei. Elmer Pietersen, weer voorin. Oeh, en dan shit die bal daar onder Pieter Sieberscharinga terug. Wordt het een hele dikke keer. 2 keertjes op de boppen, maar boven jou het waar voor het doel van Welsriep. Rowan Hein Joostema. Oh, die dikke keers gooit hij helemaal boetende krieten. Dat zal de druk wijzen. Daar mooi komt het parcours van Welsriep op Soistwa. Stiert het parcours van Minneski op de D. Verliezen wie het ik Welsriep wordt het won. Doe mooi Jelmer Hofstee, Paulus Ierewalda en Jouke Bosje. En nou de bommen slaat van Elmar Pietersen. En in de bal kweer. Hij is kweer. Jongen. Ik dacht dat de boven ging zo. Hij is kweer en dan wordt het 6-4. Ja, dan komt er nog een botstik spanning in deze finale. Hendrik Koolstra. Voorin op Elmer Pietersen. Die rekken die bal goed. Hendrik Koolstra. Oh, en dan mist er zelfs. Hele dikke keers. Voorbij de stuit. En nog wat Minneski in het perk daar. En het Pieter Sieberscharinga uiteindelijk in de hand. Weet Pieter Sieberscharinga, de villa van de Vreulen. In Welsriep te horen. Nog net. Want hij slaat deze balboeten op die hele dikke keers. En daarmee komt er 6 gelijk op de Telegraaf. En luidt de druk bij Pieter Sieberscharinga van Welsriep. 4-4. 6 gelijk. Pieter Sieberscharinga. Plat voor hem. Hendrik Koolstra. Die kent de bal net van Wurkie. Die gaat kweer. Het is Krekkers verliezen hier. Welsriep wint de Vreulen 2009. No mooi een compleet nijparcours. Het binnen Pieter Sieberscharinga, Jelle Scharinga en Elmer Pietersen. Mooi coach Iep Hingst die het werk verlikken. Dat is hartstikke spannend. Ik ga bedankt. Ik ga die trainen, dat is geweldig. Ik zie zo'n spanning. En de laatste slag met Sabelai, dat die kweer, echt net normaal. Ongelooflijk. Ik heb nog eventjes gedacht omdat er een paar opslagmeesters in het lijst die misschien neemt Elmer dus opslag naar oor. Ja, nou dat hiek ik haast nog. Maar ik ben zo würdig en hij heeft die opslaatjes in Anna hebben we alles doen al. En dan moeten we nog een keer, ik ben geweldig.